Ja, het is echt super druk, heel gezellig. Veel mensen blijven ook echt lang hangen, dus ja, ik ben heel tevreden. En denk ik dat de boodschap heen je bloot? Dat denk ik wel, ik hoop het ook. De circusvoorstellingen zijn ook echt gericht op duurzaamheid. De thema's op de pleinen ook, dus ik hoop dat iedereen er in ieder geval met een boodschap mee naar huis gaat. Maar het draait vanzelfs net alleen nog om Joert. Nee, dit is een onderdeel van onze expeditie. Expeditie Grutsk en Green, die nog 3/4 jaar loopt. En waarbij we onder andere gastlessen gaan geven op basisscholen. En ja, waarbij we verschillende projecten gaan oppakken. Hier in Sneek en de gemeente Zuidwest-Friesland. En dit festival moest echt even niet eerst springen vanzelfs om echt het doel op elkaar te zetten. Ja, had je nou om je heen show, is dat slagen? Dat is nu al geslaagd. Ja, ik ben echt super tevreden en ja, ik ben gewoon blij. Dit was mijn doel 1,5 jaar geleden en ja, hier doe ik het voor.